Vandaag varen we weer een dagje mee met de waterpolitie aan boord van de P97. Een belangrijke taak van de waterpolitie is het controleren van schepen. Deze worden gecontroleerd op items als lading, veiligheid, vaarregels en vaar- en rusttijden. Goedemorgen, Fik Schuren aan boord van de P97. Ik wilde vragen, zijn er nog gevaarlijke stoffen onderweg richting het zuiden? Goed, nou weten wij voldoende, bedankt hè. Jo, hoi. Er komt een containerschip op de Nirvana en een tankschip. Het duurt niet lang voordat het containerschip in zicht komt. Er wordt via de marifoon toestemming gevraagd om aan boord te komen en zodra dit goedgekeurd is, vaart de P97 langs zij, zodat de agenten aan boord kunnen gaan voor hun controle. Hallo. Agent Schuren van de unit Transport en Milieucontrole heeft specifieke kennis over vervoer over het water. Daarbij richt hij zich vooral op afvalstoffen en milieugevaarlijke stoffen. Bij zo'n controle wordt alles in één keer gecontroleerd. Lading, documenten, bemanning en het schip zelf. Goedemiddag. Even de schoenen uit. We willen even een controle doen op lading, documenten en vaarbewijzen en dergelijke. Keuring van het schip. Als u dat goed vindt. Dat is prima. Willen we afgemeten zijn in de sluit? Ja, doe eerst uw navigatie verder voortzetten. Want het... Papieren boven houden. Ja, is prima. Backside is 13 centimeter up. Nou, als ik dan even de ladingdocumenten van de geladen containers mag zien. Ja, dankjewel. U hebt nu geladen in Rotterdam. Ik heb nu in Rotterdam. Altijd Rotterdam boven. En u hebt wel alle ladingdocumenten bij u? Ja, maar het grotendeels zijn allemaal lege Het containers. zijn lege containers, ja. Dan kijken we die even na. Dit bent u, hè? Dat is hij, ja. Ja. En van u, dat zit hier ook in. Normaal gezien staat dat Of zit op. er in je portefeuille? Dat is deze, hè? Dit bent u, hè? Dat is hij, ja. Ja. Nou, ziet er prima uit. Ik heb geen opmerkingen. De papieren zijn allemaal in orde. Ook wordt er nog een kijkje in de machinekamer genomen om te kijken of hier alles aan de regels voldoet. Als laatste wordt er een rondje over het dek gemaakt om alle containers even langs te lopen. Omdat de schipper zei dat hij geen gevaarlijke stoffen vervoerde, werd even extra aandacht besteed aan een verdachte container. Zou daar gevaarlijke stof in kunnen zitten dan? Ik denk dat het een oude sticker is. Oude sticker? Want dat zijn allemaal lege containers. Nou ja. Moet ik wel doorgeven. Ja, dan moet je even dat container. Ik zal het containernummer opschrijven dan. Dus het zijn allemaal lege containers. Maar ik bel wel even met Born, met de terminal, en dan hoor ik wel wat erin zit. Goed. Prima. Nou, ik geef u nog een kaartje van mij. Mocht u vragen hebben op het gebied van wetgeving, met name op gevaarlijke stoffengebied, kunt u mij altijd bellen. Ja? Prima. Tot ziens en bedankt voor de controle. Bedankt. Goeie reis verder. De schipper heeft dus alles prima in orde. De twee agenten worden weer door een collega opgepikt en zo is er weer een controle goed verlopen. Naast de standaardcontroles wordt de waterpolitie ook opgeroepen voor ongelukken op het water. De meeste ongelukken gebeuren in en nabij de diverse sluizen in Limburg. Rijkswaterstaat heeft daarom per sluis enkele stewards aangewezen die recreanten helpen met een veilige doorgang door de sluizen. Mag ik jou wat vragen? Ja. Wat is jouw taak hier? Mensen helpen met het schip aanleggen, zeg maar, touwtje aannemen. En mensen informatie geven, sleutelhanger en werkzaamheden, zeg maar, op het water. Heb je al een foldertje meneer? Nee, Kijk eens aan. dankjewel. Bij sommige sluizen gaat het automatisch, hè? Het zijn drievende boulders. Dit zijn de vaste boulders, zijn nog de oudere sluizen dit. Zoals Heel, Maasbracht, Born, die hebben allemaal drievende boulders. En deze dus, daar moesten bijblijven. En gaat er wel eens mis? Dat mensen dat je Ja, nou mensen die de ervaring niet hebben en die dus niet regelmatig in de sluis komen, die lopen wel eens de kans om dat ze kunnen blijven hangen. Ja, en daarvoor is een biel aan boord en moet er gekapt worden of een scherp mes. En wat we wel eens tegenkomen, dat is heel leuk eigenlijk. Dat is pap en mam samen aan boord en dan zit pap achter de pin en mam mocht dan het touwtje doen. En als het dan misgaat, ja, dan ontstaat er enige conversatie.
En door die consternatie dan gaat het mis, vergeten ze het tuiken weer te verplaatsen. Ja, en dan gebeurt het vaker. Maar kijk, als alles rustig is, is er helemaal niks aan de hand. Zo in de biel bieden. Nee, we beginnen bios. En wie maakt zo dan, geeft zo dan de mensen helpen? Ja, de mensen hebben zelf van een mens aan boord of zo en dan kunnen ze zich losnieten als ze zich ophangen. Heb je dat wel eens gezien? Nee, ik heb me wel gehoord dat een keer was gebeurd. En wie ging dat in zijn werk? Ja, de man, de water zakt. Ja, de man kreeg het touw niet meer los. Hij zich zo ook op mijn bolder. Hij had een gekruid strom. Dus het touw trekt zichzelf vast. Ja, het schip ging steeds schuiner. Ja, dan was het shit, wat nu? Ja, dan kwam een lang mets en dan snie en dan springt het touw los. En dan valt de bodem leeg. Nou, toch nog wel spannend in de sloes, hè? Ja, dus af en toe is Maxi wel met, ja. In de volgende aflevering gaat de waterpolitie de Maasplassen rondom het Solar Festival in Roermond met waterscooters controleren.